Vader, ik aanbid u. Wij mogen ons kinderen van God noemen. Hij wil als het Vader voor ons zorgen. Bij Hem zijn we veilig en geborgen. Op Hem kunnen we ons altijd beroemen. Wat een troost om dit te mogen weten. Wat een houvast in ons dagelijks leven. Dat er altijd één is die om ons wil geven. God zal ons nooit verlaten en vergeten. Op God, de Vader, kunnen we vertrouwen. Hij wil ons met zijn liefde omringen en zal ons nabij zijn in alle dingen en ons als zijn kinderen aanschouwen. Vader in de hemel, dank voor al het goede dat wij iedere dag van u ontvangen. Zelfs meer dan wij mogen verlangen. Blijf bij ons, Vader. Neem ons in uw hoede. Amen. Onze Vader in de hemel, heilig is uw naam. Laat uw koninkrijk spoedig komen, laat uw wil worden. Zo ook hier op aard. Want van u is het koninkrijk, de kracht en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Want van u is het koninkrijk, de kracht en de
woorden die je nu gaat horen zijn waar. Ze zullen je leven veranderen als je dat toelaat. Want ze komen direct uit het hart van God. Hij houdt van je. Hij is de Vader die jou al je leven lang zoekt. Dit is zijn liefdesbrief voor jou. Mijn kind, jij kent mij misschien niet, maar ik weet alles over je. Ik weet het wanneer je zit en wanneer je opstaat. Alles wat je doet is bij mij bekend. Zelfs de haren op je hoofd zijn geteld. Want je bent gemaakt naar mijn beeld. In mij leef je, beweeg je en ben je. Je bent uit mij voortgekomen. Ik kende je al voordat ik je vormde in je moeders buik. Nog voordat ik de wereld maakte, koos ik je al uit. Je bent echt geen vergissing. Elke dag van je leven stond al opgeschreven in mijn boek. Ik bepaalde de dag van je geboorte en waar je zou leven. Je bent prachtig gemaakt. Ik heb je gemaakt in de buik van je moeder. Ik verwelkomde je op de dag dat je geboren werd. Ik ben verkeerd voorgesteld door mensen die mij niet kenden. Ik ben niet ver weg en kwaad, want ik ben de volmaakte liefde. Mijn verlangen is om je te overladen met mijn liefde. Gewoon omdat ik je vader ben en jij mijn kind bent. Ik geef je veel meer dan een aardse vader zou kunnen. Want ik ben de perfecte vader. Al het goede dat je ontvangt, komt uit mijn hand. Ik geef je wat je nodig hebt. Mijn plan voor jouw toekomst is altijd vol hoop. Want ik hou van je met een eeuwigdurende liefde. Ik denk onvoorstelbaar vaak aan je. En ik zing een lied van blijdschap over je. Ik zal niet stoppen om voor jou het goede te doen. Want je bent mijn kostbare bezit. Met mijn hele hart en ziel verlang ik ernaar om je te bemoedigen. En ik wil je grote en verbazingwekkende dingen laten zien. Als je mij met je hele hart zoekt, zul je mij vinden. Verheug je in mij en ik zal je al de verlangens van je hart geven. Ik heb die verlangens in je gelegd. Ik kan oneindig veel meer voor je doen. Meer zelfs dan je ooit beseft. Ik ben degene die je het meest aanmoedigt. En ik ben ook de vader die je troost in al je verdriet. Als je ter neergeslagen bent, ben ik dicht bij je. Zoals een herder een lam draagt, zo heb ik je dicht bij mijn hart gedragen. Op een dag zal ik elke traan van je ogen afwissen. En ik zal alle pijn die je op deze wereld hebt geleden wegnemen. Ik ben je vader. En ik hou net zoveel van jou als van mijn zoon, Jezus. Want in Jezus heb ik mijn liefde voor jou laten zien. Hij is het exacte evenbeeld van mij. Hij kwam om te laten zien dat ik aan jouw kant sta en niet tegenover jou. En om je te vertellen dat ik niet meer naar je zonden kijk. Jezus stierf zodat wij weer bij elkaar kunnen komen. Zijn dood was een uniek voorbeeld van mijn liefde voor jou. Ik gaf alles op waar ik van hield, om ook jouw liefde te kunnen winnen. Als je Jezus verwelkomt, ontvang je ook mij. En niets kan je meer scheiden van mijn liefde. Kom thuis en ik geef het grootste feest dat je ooit beleefd hebt. Ik ben altijd vader geweest
en ik zal altijd vader blijven. Mijn vraag is, wil jij mijn kind zijn? Ik wacht op je. Liefs, je vader, almachtige God. Omdat hij van je houdt.